De Rotterdamse wethouder Schreyer erkent fouten te hebben gemaakt bij het opstellen van de begroting voor de bijstand. Door stijging van het aantal bijstandsgerechtigden komt Rotterdam 62 miljoen euro tekort, terwijl eerder werd gedacht dat het om een tegenvaller van 41 miljoen euro ging. De wethouder maakte vandaag excuses aan de raad en beloofde beterschap. Oppositiepartijen Leefbaar en de SP namen daar voorlopig genoegen mee. Werknemers van het RO-bedrijf, het sociaal werkbedrijf van de gemeente Rotterdam, behouden voorlopig hun werk. De 239 banen die geschrapt zouden worden, blijven in ieder geval tot 1 januari behouden. In de tussentijd gaat de gemeente op zoek naar ander werk. De banen stonden op de tocht omdat het RO-bedrijf, onderdeel van de RO-TEP, 4 miljoen euro moet bezuinigen. Vier kleinere opleidingen van de Hogeschool in Holland in Rotterdam worden geschrapt. Daarnaast gaat de Rotterdamse vestiging van de Hogeschool zelfstandiger opereren. Dat heeft bestuursvoorzitter Doekle Terpstra van in Holland vandaag gezegd. Deze hogeschool krijgt in Rotterdam weer meer smol. In Holland werd de afgelopen tijd geteisterd door schandalen rond weggegeven diploma's en dubieuze declaraties in de top. Terpstra is aangesteld als puinruimer. Door de opleidingen in Rotterdam meer te richten op de stad, hoopt Terpstra dat de vestiging hier niet te veel met die schandalen in verband wordt gebracht. Donderdag is het opnieuw zonnig. In de namiddag waarschijnlijk wel vorming van wat stapelwolken. Aan het eind van de dag bestaat er zelfs een kleine kans op een bui. En dat bij temperaturen, ja, rond 24 graden.